Betekent de zomer ook nog een nieuwe single voor de Deurzakkers? Wij zijn op dit moment voor de zomer niet met een nieuwe single bezig. Omdat wij wel een goed liedje moeten hebben. En je kunt niet zomaar zeggen, nu gaan we eventjes een nieuw liedje maken. Dat moet toch binnenkomen op een of andere manier. Maar we zijn voor het najaar bezig met een nieuw product. We kunnen wel een primeurtje geven alvast aan jullie. We zijn bezig met een single voor het najaar. Wat vele mensen niet weten. En als ik het zeg, dan zeg ik ja, natuurlijk, dat is vanzelfsprekend. Wij zijn op dit moment erg populair en gewild in België. En daar zijn tegenwoordig de zogenaamde Polonaise festivals. Die zijn mega, daar staan wij dus ook. En wij gaan dit jaar, en die komt ook in Nederland uit, gaan we een plaatje maken met een Belgische groep samen. Ik weet niet of je de groep Swoop kent. Swoop. Dat is met Philip de Haas, hè? Ja, Philip. Nou, we gaan met Philip en zijn meisjes, hebben we een leuk idee bedacht en dat gaan we doen. En dat wordt de single, die komt eind augustus uit in België. En ik denk dat we hem ook in Nederland releasen. En die is speciaal bestemd voor het Polonaise Festival wat in oktober plaatsvindt. In het Sportpaleis in Antwerpen, voor de mensen die daar naartoe willen. Het is al aardig aan het uitverkocht raken, maar is vorig jaar voor de eerste keer geweest. Ja, een geweldig festival. Een beetje een soort slagerfestival. Met vele Belgische artiesten, een paar Nederlandse artiesten, waaronder wij. Plus allemaal live met band. Dus dat wordt een groot spektakel. Polonaise is in België ambiance. Dus niet als in Nederland achter elkaar loopt. Polonaise, gezelligheid. Gezelligheid, meezingen, sfeer. Dus dat is Polonaise in België.